Rond de zomer ben ik uitgenodigd om langs te komen op Camping Revival in Vinkleerster. Ik had geen idee wat ik daarvan verwachten moest. Op initiatief van jeugdgroep Revival Events uit Kalmersweg waard in de zomer een videoserie opnam, midden in de graide van Vinkleerster. De groep nodig verschillende gasten uit om te gerren met harren een weekend te kamperen. Op Camping Revival nodigen we inspirerende gasten en muzikale vrienden uit om met ons een dag te kamperen. Ik ben op die uitnodiging ingang. Ja, en we hadden gewoon heel veel bedijen gehad. Ik denk dat ik van tevoren nooit verwachtte hier. Dochs hier kamperen net de eerste voorkeur van der Meer. Als het woord camping valt, dan hek ik vaak al aan. Ik had er wel een bepaalde mate van luxe nodig, wil ik iets comfortabel vinden. Ik kan hekel aan alles wat met kamperen te maken had. Jan die houdt net van kamperen, zei je correct? Nee. Oh, dat wordt wel interessant. Vreselijk. Vreselijk. Denk dat dat Beestjes in tenten en vreselijk. Maar toch kan. Ja, nou ja. Angst en overwinnen. Sommige mensen kunnen net weigeren, hè? Wat ik het meest bijzondere vond is, en dat just ik, als naar de uitzending just, dat al die verschillende mensen die alle dagen oren dingen door, die hele oren functies hebben, daar als mens bij elkaar komen en ik als mensen doggen. Dus just daar gewoon in dat samenwezen hele mooie dingen gebeuren. Ja, dat Jan nogal maar gedichten bezig is. Klopt. Ja. Is dat een uitlaatklep? Ja, dat is een uitlaatklep. En mijn woorden lukt dat het beste. Ja, alhoewel woorden zelfs in gedichten nooit het gevoel vervangen kunnen. We gaan met elkaar eten, maar we gaan met elkaar spultje doen. We gaan met elkaar zong. Ja, wat hè? Ik heb zelfs op een knibbels in het weiland online, wat ik nooit verwachtte hier dat ik het ooit dwars hoor. En ik ga daar een hele dag op een camping zitten, wat überhaupt mijn ding net is. Maar ik had net een moment gewoon dat ik dacht, ik wil je wijk maar naar huis. Het was gewoon een geweldige belevenis. En het mooiste van alles, het is nou verfilmen ik. Je kent zelf Shin en mij beleven. 22 januari wordt het uitzonden. Ik zou zeggen, vooral Shin. Camping Revival.